meneer. Die meneer staat hier altijd. Altijd, hè? Ja, ja. Al jarenlang. Hij zit hier altijd, hè? Ja, zij wel. Ja. Nee, ja. Zij staat meestal op een hoekje buiten. Ik ben van de play. Ik heb alleen maar... van de play. Alleen voor tempo 10 vanavond. Zij vangt alleen. Ja, zij staat vaak op de hoek van de straat. Wil u met Sjaan op de foto, meneer? Wat zegt u? Wil u met Sjaan op de foto? Waarvoor niet? Waarom? Tuurlijk, hartstikke leuk. Waardigheid wel. Mag wij weer doen, Pip? Ja, hoor. Wil je op de foto met die meneer? Nou, dat vindt ze ook leuk. Dat is nog leuk. Ja. Oh, jij voelt mij helemaal aankomen, hè? Ja, kom op. Ik denk dat hij ook een beetje... Schat op het trio, kom op. Nou, meneer? Heb je pillen ingenomen? Ja, nee. Netjes zo, kijk. Helemaal bleef. Nee. Nou, alsof je nooit anders hebt gedaan. Je hebt talent. Ja, dankjewel. Ja, hij bedankt. Hij zegt leuk. Hij doet niet je plan. Nou, die komt op Hives. Oh. Ken je Hives? Ja. Oh, nou, hartstikke leuk. Oh, dan kijk mijn kleinzoon al. Ken je bij je kleinzoon? Heb je gelijk een goed excuus om weer eens even langs te gaan? Kijk, nou lopen we een beetje binnen. Nou, we lopen een beetje binnen. Oké. Lekker zo'n zoute stik. Steekt er mooi aan. Zoute stik in je nek. Ja. Even kijken hoor. Ja, dan heb ik voor mij het hier eentje echt zo punten zitten slijpen. Ik weet niet wat ze hebben gedaan. Borrelneutjes meegenomen. Nee, ze hebben me... Ja, nee, dat lag er inderdaad wel. Maar ze hebben mijn kaartje gejat. Ik heb alleen dat rotte gemmetje. Nou, dat kennen we wel genoeg playpapier. Hoe vinden jullie dames? Hebben jullie het een beetje naar je zin? Ja, hartstikke leuk. Ja, super. Kijk, daar gaan we toch. Mag ik zingen? Nou, ik ga daar een poging wagen nog. Eén keer. Samen met Gree. Ken je Gree al? Gree is de andere. Hallo, kijk, dit is Gree. Gree. Kijk, het was zo vreselijk uit. Ja, dan moet je niet zo zuipen. Gree, ga je mee? Mee. De Alpenzusjes. Ja, ga niet alles vertellen. Het lijkt er wel op de Alpenzusjes. Ja, maar jou, die zijn nog langer dood. Bij jou lijkt alles op de Alpenzusjes. Maar bijna, hè? Meegoed. Late at night. Early in the morning light. Hadden we kennen doen. Ja, hadden we ook kennen doen. Ja. Ja, maar wat we nu gaan doen is nog veel ouder. Toen was Napoleon nog in Nederland. Oh jee. Ja. Maar we laten ze raaien, hè, strakjes. We laten ze raaien. Ja, ja. Ja, nee, dat is ja, nee, dat is ja, niks wat ik nog niet eerder heb gezien, hoor, heren. Nou, je bent wel erg overtuigd van jezelf, hè, meneer? Oh jee. Zolang er niet over de grond sleep. Zo, en wel in de vierde pies, hè? Je hebt net een shopje gemaakt die mevrouw zo op de spetters zit. Zitten die spetters niet toch? Nee. Waar? Ja, weet ik veel. Zij zegt spetters. Ik denk nee. Hij heeft weer spetters, joh. Ze hebben ze weer gezogen. Geen Chardonnay. Nou, dus de naam zegt het al, hè. Zij schuiven. Ja, er zitten wel spetters op mijn bak. Ik sta het hele avond die bak te poetsen. Van niks aan zijn rustrij stalen bak, hè. Una paloma blanca. Heb jij je best lekker gezien? Nou, dank u wel. Doe je goed? Nou, dan zal ik het vaker doen. Heb je een verzoekje? U vraagt mij dragen, draaien. Ik kan mij niet schelen. Ja, ik had eigenlijk nog meer nummers willen zingen. Una paloma blanca. Ja, maar hun willen dat allemaal zelf doen, hè? Weet je dan die eigen mannen gooien? Zo, nou, dat zal ik niet tegen hem zeggen, want dan mag ik nooit meer mee, hè? Ik wel hoor, met haar. Ja, durf ik dat met haar wel? Hij had van de week een heel rood oog. Echt waar? Ja. Hoe komt dat dan? Ja, weet ik niet. Hij had een of ander jelletje in zijn oog gesmeerd of zo. Oh nee, dat moest erna. Maar had hij in zijn haar gesmeerd? Ja, hij in je oog? Ja. Maar hij heeft wel eens bij mijn lipmuziek gezongen. Ach jezus, alle negen dood? Ik wil niet horen. Geen hond die je lift nog in wilde. Nee, dat snap ik. En gewoon doorspelen. En niemand in die lift gewoon. Schaamteloos. Gaan. Gewoon schaamteloos. Dus ik dacht, wat hoor ik toch? Dat leek wel lucht te worden, maar dat was haar.
En dan maar denken dat de gitaar kan spelen. Hij staat grote playback voor. Dat was echt hilarisch. Dat was op laatste lift. En hij gewoon doorspelen. Dus ik zie hem een soort van meme. Ik denk, wat staat hij nou te doen? Dus op een gegeven moment gaat die deur boven open. En ik hoor er gewoon verder zingen. Ik denk, lol, jij staat gewoon niet eens. Leuk. Oh, mevrouw, als je zo nodig moet, hoef je niet per se te betalen. Het is leuk als je het doet, hoor. Wat is natuurlijk voor het goede doel? Ik heb helemaal geen supporten, maar... Ah, kijk eens, mag u een pepermuntje? Geen probleem, je mag er zelfs twee. Zal ik u even helpen, mevrouw? Ja hoor. Die zwaar is de deur, voor mij nou. Voor mij heb ik ook gezopen. Oh, sorry mevrouw. Dat is ook gemeen om je krukken onderuit te schoppen. Ik ben helpen. Kan het? Oké. Zo. Mevrouw, wordt het een grote of een kleine boodschap? Anders pak ik even de libellen erbij. Ja, joh, je moet er wel schoon houden, want dan moet je met de leesmap mee, inderdaad. Ja, dat hebben we de actueel eruit gehaald, want anders gaan al die mannen op de wc die blaadjes zitten lezen. Nou, dan krijg je hele andere problemen. Komen ze nooit de zaal meer in. Dus even kijken hoe bij de mannen staat. Dat we nog midden gepiest hebben. Nou. Hallo. Hallo. Gezellig. We hebben vandaag, ja, ik wil niet lullig doen, maar... Nee, je hebt wel nog krukken in huis. Nou, in deur nummer 3 zit iemand bij krukken. Ja. Pas op, want die schopte ik net ook al bijna onderuit. Ja. Maar we hebben EHBO. Nou, kijk eens aan. Zo. Maar mevrouw, deze is vrij hoor. Oh, zal ik je krok even vasthouden? Nee, of oké, ja, ze kent natuurlijk niet meer uit. Ja. Ze stelen hier als de raar voor mevrouw. Zal hem even toedoen. Hartstikke fijn. Zo. Hartstikke idee. Ja, zit je lipstift niet goed? Sorry, ik begrijp het niet. Oh, your lipstick, not good? Nee. Oh. That's enough. Ja. Oh, I don't have to shout. You're not deaf. Lukt het mevrouw? Nou, ik hoorde dat ding met mijn stokken. Oh, dat kan gebeuren. U hebt al betaald, dus dat maakt mij niet uit. Zo. Zo. Vond u het een beetje gezellig vanavond, mevrouw? Ja, maar u gaat er nog niet naar huis? U gaat er nog niet naar huis? Nee, hoor. Oh, u komt alleen op de plas. Nee, dan is het goed. Nou, precies, gezellig, hè? Zo. Hé, hey, daar kun je wel een stukje van rijden door die glibberigheid, want dat vind ik ook wel gezellig hoor. Ik ga het niet nemen, dat ding ook. Oh, erop drukken, maar ja. Nee, sorry, met ruik met je voet. Kijk. Dat maakt niet uit, ik ben er nog even. Ik kan ja, dan had ik nou mijn mooie kunnen gaan dweilen, hè? Jongen, heb ik dat. Mevrouw 2 met de krukken, ben je ook zo bij de hand of gaat het wel wat beter? Hoe hoog schot u het zelf in? Want anders dan ook de prullenbakken vast open. Oh kom mevrouw, ik zal hem even openhouden. Ja. Zo, was dat morgen? But you don't speak Dutch. Ik ben Braziliaans. Oké, okay, so you don't understand geen ene flikker ervan? Nee. Nee. But you really vind het leuk? Ja. Ja, oké. Okay. Nou, is je avond ook weer niet verloren? Nee. Ja, handjes gewassen? Altijd, hè? Okay. Heb je een zwart gezien, hè? Ja, nou ja, oké. Okay. Afknijpen. Ja, ik weet niet of het elke keer doen, namelijk, hè? Oké. Okay. Ja, maar nee, ja, ik geloof je wel, hoor. Kijk hoor. Leuk hè? Ja. Met de Marieke jongen heb ik een jaar geleden alweer. Ja, ja, ja. En toen was hier kwamen we daar. Het was binnen 2 weken uitverkocht. Ja, hè? Zo leuk, ja. Ja, het is echt grappig. Ja.